Kom jongens. Kom eens. We gaan met vakantie, ik denk er is een heenwij. En hier alles om hinderzoen in de kamp en net te vinden. Ik denk al, door ziekers daar is plakbaar. Of het in een bjem, maar in ieder geval net te vinden. En we komen weer van vakantie en nog steeds die heen voor. Verleden week sneeuw ben we hier met de heggen ontsnoeien en met de sleer onthekelen. En er komt als een extra roep in hinderstroezen zo'n zwart hintje. Ik denk, jongen, waar komen ze toe bij? En dat wie die miste? Dat wie diezelfde die ik miste, ja. Dus de jongens namen er in met de zaklamp bij de sleer de wallen en denken, nou, doe 6 jaar ergens. Net te vinden. En dan geven we snel in de middag. Ik zei tegen de vrouw, zeker die ze, ik ga oerlijk zo behouden in de kaartpoort en in het hok. Ik denk, de zal ik er even bezien. En dan jij ik in de boord. Onder de kaartpoort jij ik wat lood. Ik denk, nou daar hebben we zien, ja, daar lijkt meneer op morgen. Op mevrouw, op een handdoekje te breien. Die zullen er even doorheen zijn. Sen, kom maar. Kom maar. Ze hebben jullie het wie van is? Ja. Er ben al wat jong uit. Dan weet je wat steken uit op een jongen. Maar wat maakt hij nou in een speedboard? Ja, ik ken je ook geen verklaring aan. Ik weet het niet. Hij had een plakje van een mooie handdoek. Hij had geen nest maken of niks. Gewoon op een handdoek. Dit hij leidt. En hij had leiden breien. Onverstoorbaar, hè? Onverstoorbaar. Ze zit daar prachtig. Ze zit daar lekker warm. Ze zit daar smoek. Ze zit droeg. Er is een kap die het heeft verstoord. Er komt net een warme bij. Dus die had alle rust. Net een oren heen die van naast jaar die aaien lezen wel helemaal niks. Ze had die een prachtig plakje. Alleen als je had die een probleem, kan de jongen nooit komen en hij voor het zijn jongen net. De jongen moet erbij. Ik moet er even zien. Net zo heel wees. Net zo heel wees. Kom maar. Nu maar zo even zien. 1, 2, 3, 4, 5. Zo'n stuk. Daar lijkt nog een. Ach, heden me jong. Nou, dat buis niet van 8 al en zo uit. Nee, er zit niks in. Nou, het gaan we lekker op. Nee. Wat een poppen. Ja, prachtig. Zo, kun je wel zien dat deze het laatste uitkomt. Dan moet je die is zuur nog een beetje dampen. Ze zijn net helemaal mooi droegelijke door. Ga hem op. Ik vind het een aardigheidje. Er kan best nog een paar bieken hier rond de zat. Dus, er kan best nog een teamkentje bij.